Welcome, dames en heren. Het is de maand van augustus en de eerste week van augustus heb je de frequentie en energie van de ram. De season of the ram lezing zijn allemaal op. Dus als jullie wil weten wat gebeurt tussen juli 22 en augustus 22, dan kan je dat lezen ook gaan luisteren, omdat daar komt dingen uit dat is niet in de maandelijke lezing voor augustus of voor juli. Dus de derde week en de vierde week is de frequentie en energie van de maag. Nou, jullie zijn een weegschaal, dus jullie zijn opposite to de vuur energy, oké? Dus als je bent een weegschaal, je oversteken energy is vuur, oké? Aarde en water. Nou, de twee eerste week voor jullie weegschaal is goed. Nou, de derde en de vierde kan een beetje rough van wekens door. En het is een hoge frequentie. Twee eerste week is 5, 6 en 7. Maar het is de opposite sign van juli. Dus je krijgt wat speling. Maar als je gaat naar de derde week en naar de vierde week, de eind van augustus, dan het is best wel ups en down. Oké, dus wees voorzichtig. Oké, dus dames en heren. Mensen is nou achtergekomen wat een ramman heeft gedaan. Mensen krijgen inzicht over wat de ramman heeft gedaan. Een stiermaker of steenbokman is nou in some sort of a problematic situatie. En mensen krijgen inzicht over dat deze man was gewoon zeer jaloers. Oké. Dames en heren, je moet proberen te lezen de frequentie en energie van een persoon. De horen van een persoon vertel je wat te verwachten van een persoon. Jaloezie, deze Ramley of boodschapman is jaloezie. Ja, een eind voor een stierman, omdat mensen is nou van op de hoogte al een stierman komt aan zijn geld. Oké, whoever deze stierman is en whatever is dat is aan de hand, een eind voor een stierman. Nou, mensen krijgen inzicht hoe een stierman komt aan zijn geld. Oké, en het is niet kosher. Ik zie een eind voor een stierman. Er is een awakening, een wakker worden. Een relatie wordt beëindigd. Als jullie weegschaal is in een relatie met een tweeling. Deze relatie komt tot een eind. Je komt achter dat de tweelingman heeft niet de waarheid gesproken. Je krijgt soms soort van bericht of informatie van een tweelingman telefoon. En je bent verrast over wat je hebt gelezen en gevonden. Want er is some sort of a text brief. Je gaat even recognize dat de tweelingman had de waarheid niet gesproken. Dus de tweelingman is een leugenaar. Dus dat connectie in de liefde komt tot een eind. Omdat door je ontdekt de informatie dat de tweelingman spreekt de waarheid niet. Je gaat direct dat connectie beëindigen. Geen groene licht voor een crave. A crave is now in serious problem. A crave wil zijn excuses nou aangeboden. A crave is nou van op de hoogte over een situatie. Voor sommige van jullie een familieleden wordt opgepakt en is in de gevangenis. So sommige van jullie komen achter dat de familielid, maar dames en heren, met alle de lezen, is gevangenis staat in de box van de crave. Dus het is een crave familielid geen goede luck voor deze mensen, omdat deze mensen worden en is nou opgenomen in de gevangenis. Ja, leugens en deceptiveness. Mensen nou recognize dat een man, deze man is, zijn passie of zijn vrije tijd is met een Leo. En die zijn helemaal zichzelf
drug, weet je. Ja, dat is iets wat jullie komen achter een man. Either het is een Leo-man of een man en een Leo. Ja, die gaat, het is, zoals die twee mensen is alleen drugs, weet je. Dus sommige van jullie gaan nou recognize dat een man is, zoals zijn pastime is gewoon drugs. Ik ken een Leo person, ik ken een stier person, ik ken een scorpion person of een waterman person, oké? Ja, dus daar is het in de zesde huis. Dames en heren, als je woont met een tweelingman, je komt achter dat de tweelingman is een groot leugenaar. Je krijgt tekstbericht en bericht te zien of een gesprek met deze tweelingman en een andere persoon. Deze tweelingman is echt een leugenaar. En jullie gaan beëindigen de relatie of de connectie. Als deze man woont met jou, is het eind voor deze man. Je gaat beëindigen de connectie. Dan als we bekijken de energie van sommige van jullie zitten in gesprek met de stiermaker of steenbokman. En jij bent zo moe omdat je komt achter dat de maakman heeft niet de waarheid gesproken. Sommige van jullie komen achter dat de waterman heeft niet de waarheid gesproken. Mensen gaan nou brikjes zien tussen een waterman en een tweeling en een maag. En je gaat even zien dat deze persoon zit te liegen en bedrieger, leugens te vertellen. Sommige van jullie weeskal wil echt geen connectie, je draait je rug naar een waterman en een maakman. Omdat ik zie dat is zoiets als een oude man is nou in de problemen gekomen en krijgt zo'n soort van gevangenisstraf. Omdat er kennis van jullie, dat is een maag of een tweelingman, hebben foute informatie gegeven over iemand en nou jullie zijn gepakt met een problematische situatie, oké? Een scorpion heeft geen meer liefde of een waterman heeft geen meer liefde voor een scorpion. Een scorpion is nou achtergekomen dat de waterman of een waterman is hier achtergekomen. Dat een scorpion nou recognize dat een waterman is echt ziek. Oké? Dus is zoiets als jullie weeskal gaat nou echt achterkomen dat de waterman person is disturbed, oké? Een waterman doet foute dingen om aan geld aan te komen. Je gaat daar achter komen, oké? Ja, de energie van de dove. Mensen nou recognize dat een tweeling jonge man of vrouw, een tweeling persoon is echt een zeer verschrikkelijke kind. Een tweeling kind wil alles doet voor geld. Dus een weeskal gaat nou achterkomen dat een tweelingkind, maar er is een ontplofte moment in het huis van de tweeling. Oké? Een tweeling, dat is de kind van een maakman of de kind van een waterman, is een verschrikkelijke kind. Dat kind wil alles doen voor geld. En mensen gaan nou achterkomen wat deze mensen heeft gedaan. Dus deze tweelingkind is either de kind voor een maakman of de kind voor een waterman. Maar is een verschrikkelijke kind. Dit kind wil alles doen voor geld. Dus jullie moeten oppassen als dit kind bij jullie thuis komen. Omdat mensen gaan nou recognize hoe devious deze tweelingkind is. Ik zie een ontplofte momenten voor deze kind. We gaan even kijken naar de werkplaats. Dus dat heb ik gezegd, weeskal, omdat jullie weeskal gaat nou recognize dat een waterman de waarheid over zijn collega niet vertelt. De waterman heeft aan zijn collega gelogen, omdat de waterman, mensen nou recognize dat de waterman was verliefd op de collega. En de collega was gewoon niet in staat om in een relatie met deze waterman. Dus mensen nou recognize dat die waterman spreekt de waarheid niet.
De waterman was gewoon verliefd op de vrouwelijke collega. De vrouwelijke collega wil geen relatie met deze persoon. En dus hij creëert some sort of a fraud door de collega's naam en te liggen aan de collega en vertel dingen dat is niet gebaseerd op feiten. Dus jullie weegschaal nou zit te zien door de logens van een waterman, dat de waterman probeert zijn collega onder de bodem te trappen. Dus nou, jullie weegschaal is zoiets als nee, hier moet ik niks mee te maken. Oké, deze persoon is niet eerlijk. Dus jullie zijn zoiets als, ik moet hier niks. Ik trek mijn hand van hier af, omdat iemand is al in de gevangenis. Hier ga ik wel niet aan branden. Dus jullie weegschaal nou recognize dat de waterman spreekt de waarheid niet. De waterman heeft keihard geliegen en fraud gecreëerd door de verbruiker van zijn collega informatie. En jullie weegschaal is like, nee, dit is gewoon prison work. Dit is gewoon gevangeniswerk. Ik ga daar niet aan beginnen. Dus jullie weegschaal is zoiets als jullie weegschaal is daar zitten dingen om te bekijken. En toen komt je daarachter dat de waterman spreekt de waarheid niet. Als is een collega, als is iemand dat je doet werk met of whatever. Deze persoon spreekt de waarheid niet. Omdat deze persoon zit te liegen en bedriegen over een collega. En blijkbaar, het is niet waar wat deze persoon zit over deze collega. Deze persoon creëert some sort of a fraud. En we laten de collega daar aan de lopen. Omdat de collega zegt, nee, ik wil geen relatie met je hebben. Oké, de collega is gewoon duidelijk dat, we zijn collega, even goed vrienden en that's it. Oké, maar mensen is nou achtergekomen dat die boss of de supervisor, de waterman, was verliefd op de collega. En de collega heeft nee gezegd. Dus hij voelt zoiets als hij is, afgewezen. Dus ik ga deze persoon goed pakken. Ja, dan ben je besodemieter niet goed in je hoofd. Als iemand zegt nee, het is gewoon nee. En misschien als je ouders hebben leren over nee. Dan snap je als een volwassene vent of een whole man dat nee is nee. En dat heeft mee te maken. Mensen die zijn zo hebben mee te maken dat die hebben narcissistic ouders. En deze man, moeder, is ook een narcissistic. Narcissistic mensen houden niet van nee. En als je nee zegt, die probeert een manier om jou in je rok te steuken. Omdat ze veel zoiets zeggen. Je hebt ze afgewezen. Maar hallo, this is the world. Je moet leren dat is niet alles is ja. Dus deze persoon is iemand met een grote ego. En nou mensen zitten om na te kijken en recognize. Oh, die was verliefd op de collega. De collega zegt nee. Dus hij probeert de collega in de rok te steuken. Nou ja. Dames en heren. Sommige mensen. Je bent afgewezen bij iemand omdat je hebt geen kamer met de persoon. Omdat je hebt een ander leven met de persoon. En het betrekt je niet. En sommige mensen gaan komen tegen mensen en weet precies, het was niet goed in mijn vorige leven met jou. Ik wil, nee. We zijn hier voor een purpose en het is gewoon te werken samen. Maar niks meer, niks minder. Dames en heren, sommige mensen weten dat gewoon direct. Weet je, en ik weet dat heel veel van jullie intuïtie begint meer te openen en je begint te luisteren naar je intuïtie. Want sommige van jullie denken dat jullie was gek. En nou jullie recognize nee. Omdat iemand zit aan jullie te vertellen, luister naar je intuïtie, je inner gevoelens is je leidinggever voor het leven. Oké?
Dus nu jullie krijgen inzicht hoe deze man komt aan zoveel financial stability. Oké, mensen nou recognize dat deze man, dat is hoe hij create fraud om bij rijkdom te komen. Dat is hoe deze man leeft. Is een fraudeur. Fraudure mensen komen in verschillende vormen. Weet je? En dit is hoe hij defraude heel veel mensen om heel veel geld bij te komen. Om some sort of a long-term financial stability te hebben. Door andere mensen even uit te putten om hem rijk te worden. Dus ja, jullie weegschaal gaat zeggen nee, hier wil ik niet aan. Hier wil ik mijn vingers niet verbranden. Nee, zoek me uit. Het is niet mijn pakje aan. Dus dames en heren, ik zie ja, dit is een situatie waar heel veel van jullie gaat nou achterkomen de kern van de waarheid, oké? Een rechter gaat een situatie behinden. Een rechter recognize dat een groep buitenlandse mensen zit fraudulent documentatie te creëren en deze mensen worden opgepakt, oké? Die zit te werken met verschillende landen en nou kom achter dat een groep mensen, want iemand is in de gevangenis of wordt opgevangen, iemand is in de gevangenis, omdat ik zie jullie weegschaal zit nou naar de gevangenis te gaan om je excuses aan te boden aan iemand, omdat ja, jullie weegschaal is nou in serious probleem vanwege dat iemand dat je bent bekend en je kent deze person is nou opgepakt voor some sort of a fraud. En this is nou getrekt naar Nederlands. En ja, het is like Nederlands en een ander land zitten nou zien dat deze mensen zitten te doen fraudulent papierwerk voor een heel lange tijd. En nu komt het tot het einde. Dus ik zie dat hij achtergaat of een rechter is zo blij om deze situatie echt keihard open te worden. Te laten weten wat mens was aan het doen. Oké, mens was niet kosher. Mens deed dingen dat was niet, ten eerste het was niet kosher. Ten eerste het was dingen dat is gebeurd dat mag niet door de recht. Dat was gewoon een gat. Mensen zitten papier en mensen een huis te stelen door fraudulent papier te maken. En ze zijn allemaal gepakt. Namaste.